Wat is jouw moedertaal? Dat is een leuke vraag. Ik zei vroeger altijd Nederlands. En toen ik dat een keer zei bij het bijzijn van een promotor, zei ze... En waarom zeg je nou niet Limburgs? En toen zei ik, ja, ik ben niet opgevoed in het Limburgs, maar ik heb het wel altijd om me heen gehoord. En nu zou ik zeggen, ja, Limburgs en Nederlands. Q. R. Remco. S. Snijn. T. Thuis. Mijn Fries is net perfect. Ik doe mijn best, maar ja, voor een leidjekwollers, dat ik een soort eigen versje ervan meidje ha. Maar ik merk wel eens achterdocht. Van ja, hallo, die gast van Boete, hè, ja, ik ben hier al 4 jaar, maar toch, die keert eens opeens met uw taal bemoeien. Ljouwert wie dit hier culturele haardstad van Europa. Heel Friesland wie één decor, één podium, één landschap van cultuur. Een iepe miniskip op ziek naar verbinding met de rest van de wereld. Een van de grote projecten in culturele haardstad wie Land van Taal. En het is heel stil. Een kleedje in de Prinsentuin. Maar een grut Fries dicté. Punt. De Frieske Matthäus Passion. In een wereld waarin we zo'n 1000 talen spreken, maar 30.000 taalvariaties en nog volle meer dialecten, is Ljouwert het centrum van die meertaligens. En is beziekencentrum Obe de Tagungspoort. We behandelen 2 dingen hier. Allemaal op gevoel en op iepen naar de taal. En de een is dus hier bij die pixelband op Sint-Litten van de woorden zijn het wat grutter. En er binnen een heel soort meer talen dan wij ons bewust binnen. En als we dan terugrennen, komen we hier bij het kunstwerk van Tim Etchels. Hij had 84 woorden. In 4 talen had hij kiezen. En hij zei, al deze woorden staan voor hoe wij communiceren. En dan stredden dat elke keer weer op zijn eigen manier praat. Hè. Dat gaat weer over al die variaties in taal. Een soort abstract muziekwerk, kan je haast zeggen. Als het door Fries gaat en als je de stukken in de krant leest of de ingezonden brieven, het gaat altijd hoe het gaat net goed en wat beter en wat meer Fries. En ja, ik denk dat werkt het net, hè, want daarmee verleid je niemand. Klagen is net aantrekkelijk. De beste benadering voor het Fries, denken wij, is door het te behandelen in het universele vraagstuk van hoe gaan we om met meertaligens. En daar hoort heel erg bij dat het niet door taal willen. Dus het gaat heel erg over het plezier van de taal, de kracht van de taal, dat creatief werken in mijn taal en dat je op die manier naar taal sjocht, zodat elke keer niet denkt van, oh ja, en via die ingang krijg je weer meer interesse in taal, krijg je weer meer interesse in meertaligens. Maar dat is wel iets wat nijdt wat tussen de 18 nek teruggaan, zil. Hé, jij daar. Doe je ogen dicht. Heb je ze dicht? En je ogen open. Ja, oerenvoorbeelden binnen bijvoorbeeld de taalkaravaan. Hè. Dus AFOEK organiseert de taalkaravaan. Die gaat op reis langs verschillende festivals. Dus dan weet je altijd, is al publiek. Wij voegen dat taalprogramma aan taal. Bijvoorbeeld de relaxerette. Het installatie, je kunt in de hangmat. En dan luister je naar verschillende korte verhalen. Die skreun binnen. Maar dat ding is zo'n succes. Die stiert dus op alle festivals van de taalkaravaan. Maar ook op oren plakken. Met hetzelfde programma. Dus dan wordt het weer grutter. Al je gedachten. Van nog zoveel moed. Van nog zoveel willen. Je moet nog zoveel doen. Maar wees niet bang. Je weet het al lang. Je bevindt je elke dag in een luidruchtig labyrint. Een oorverdovend doolhof. Dit is jouw wereld. Land van Taal zocht ik via FaceTime contact met Friesen om Utens. Wat docht emigratie met je gevoel van taal? Hoe rekken thuis in een nije taal, in een nij land?
Ik ben Afke Hoogterp. Ik ben hier al een paar jaar hier met mijn man Guillaume, onze trouwe band. Wij wonen hier dus in Normandië. Elke keer dat ik thuis kom bij Heitemim en dan kom ik ineens te Bierum en dan pak ik de fiets. En dan ben er altijd bij mensen, de oudere mensen, die goeie het Chinees en die zeggen dan goeie Afke. Dat betekent dus dat ik net een vreemd worm ben in mijn Heitemim. Het Friesk is een officiële taal. Het Limburgs een erkende minderheidstaal, maar er zijn tal van dialecten. Woont je nog altijd hier? Of woont je nog altijd hier? Of, ja, we zijn op dezelfde plek. Oh, super. Nou, fijn. Lotte Tissen onderzoekt hoe mensen talig met elkaar omgaan in het duistig leven in Limburg. Ja. En hoe zit ze zo? Ja, ik ben nu een onderzoeker bij de universiteit. Dus ik ben nu onderzoek en ik geef ook onderwijs. En ja, dat is hartstikke leuk. Ja, hartstikke goed. Dus ja, leuk. Ja. Hoe spreken ze elkaar aan en krijgen ze dat gevoel van er vol of net bij te jaren? In een multiculturele mierskip, waarin meertalen sprutsen worden, gaat het heel vaak hoe waar de Nederlander of de Limburger is, of de Fries, en waar net. In het gewone leven wordt zo heel tijd een grens lutsen tussen wij-zij. Voor dat onderzoek roen ze mij bij de carnavalsvereniging De Katers in Roermond. De Rusjes zijn origineel. Begin dit hier promoveerde ze op haar proefschrift aan de Universiteit van Maastricht. De belangrijkste conclusie is eigenlijk dat taalgebruik niet voorspelbaar is. Dus dat is niet te voorspellen aan de hand van waar iemand is geboren of waar je afkomst of waar je woont, wat je afkomst is. Maar dat dat heel onvoorspelbaar is. Dus het feit dat iemand misschien buiten Limburg is geboren wil niet zeggen dat hij of zij geen dialect heeft leren spreken of verstaat. Heel vaak als ik vertelde bijvoorbeeld over mijn onderzoek bij de Turkse supermarkt, in de Randstand zeiden ze dan, heb je die ook in Limburg? En ik wilde ook laten zien dat een perifeer gebied ook culturele diversiteit kent. Dus dat het niet alleen maar 1-op-1 relatie tussen Limburg, dialect en carnaval en dat homogene cultuur is, maar dat er ook diversiteit hier is. Nee, je krijgt er gele vingers van. Ja, je krijgt, kijk, ik had gisteren die kurkuma gegeten. Ja. Mijn tanden waren helemaal geel geworden. Ja. Het is een Turkse supermarkt, maar er werd meer dan alleen maar Turks gesproken. Er was ook Koerdisch dat er werd gesproken, maar ook Arabisch, Nederlands natuurlijk, dialect, Frans, Engels, Duits. Als je naar een dorp gaat waar 90% Nederlanders zijn en je komt met een buitenlands concert, dan denken ze van ja, wat zoek ik hier? Ja. Toch? Turks brood. Ja, maar... Plus daarnaast was het ook heel erg interessant om te zien dat er heel veel verschillende gevoelens van thuishoren werden besproken. Dus het was soms afhankelijk van met wie er werd gesproken, ging het heel erg over we zijn alle twee buitenlander binnen Nederland. Maar soms ging het ook wel heel erg over het Roermondenaar zijn. Dus, en dat is ook nog een conclusie van mijn proefschrift, is dat die gevoelens van er wel of niet bij horen, die liggen nooit echt vast. En iedereen, ongeacht zijn of haar geboorteplek of afkomst, kan zich ergens er niet bij horen voelen. En dat kan ook binnen Nederland zijn, ook als je hier bent geboren. Een hoofdstuk van mijn onderzoek gaat over 2 mannen die ik heb gesproken op het Münsterplein in Roermond. En zij zeiden meteen, wij zijn geen Limburger, dus zoek maar door, zoek maar iemand anders. En toen zei ik, ja, maar u woont wel al heel lang in Limburg, dus waarom zegt u dat dan zo? Ja, ik ben geboren in Den Haag, zei een man, en de ander was geboren in Zwolle. En dat gaf me niet het gevoel dat zij een Limburger waren. Maar ja, ze waren nog altijd buitenstaander en ze woonden alle 2 al meer dan 45 jaar hier in Roermond. Dus je zou kunnen zeggen, in het nationale discours zouden zij autochtoon zijn, maar binnen Limburg voelden ze zich dus helemaal niet erbij horen. Ze voelden zich geen Limburger. Terwijl toen ik door ging praten, was Prins Carnaval geweest en de ander die had foto's van de stad bij zich, helemaal gelamineerd en mooi bij zich, en trots ook bij zich dragend. En dat liet hij ook meteen zien. Wel werkelijk fantastisch. Dat is zo'n vlucht genomen met dat taalgebruik dat we hier uit Friesland de omroep hebben. Ja, daar mogen we je toch hartelijk veel bedanken. Ja. Dankjewel. Nee. Dankjewel.
merk wel eens achterdocht. Of wel eens in een discussie dat er dan een bepaald opbieden is van wie is het meest Fries. Dus dan denk ik van ja, wanneer ben je dan de beste Fries? Of ben je de meest Fries? Dat zijn zinloze discussies, maar er wordt wel eens opbieden van ja, maar ik ben daar opgevoed en ik spreek dit en bla bla bla. En ik denk ja, weet je went het hier, dus dit is de context waartoe je je verhoudt. Mijn naam is Kas Drijsma, ik ben van Tietjerk. Ik woon nu in China, in het plakje Aishamen. En achter mij is het Giggling Tree, het guesthouse waar wij zo'n 2006 met de familie wonen. In ons gezin praten wij nou Nederlands. Wij in het buitenland. Nederlands is dan de eerste voet aan mij alle Nederlandse gasten. Maar voor mezelf, zodra je mee met huidbeelden, dan praat je Stadsfries of echt of Noors-Fries. Ja, dat wordt heel makkelijk vinden. Het Nederlands echt, maar het gevoel komt wel dichterbij als je in het Fries praat. Leuk liedje, leuk thema. Ja, heel leuk. Wat is uw moedertaal? Nederlands. Ik ben geboren in Amersfoort. Maar ik ben nu een echte Limburger. Neel blieft neel en dan ga ik ook nooit meer weg. Nee. Wat voor taal spreekt u dan? Ik spreek met mijn man Nederlands en met de kinderen en met vrienden allemaal Limburgs. Ja. Dat heeft u zich echt eigen gemaakt? Heb ik mijn eigen gemaakt, helemaal. Ja. Maar wat is dan uw gevoelstaal? Ja, ik denk toch Limburgs. Ja, ja. Maar het gevoel voor mijn man is in het Nederlands. Waarom hebt u het Limburgs geleerd? Heel eerlijk gezegd, ja, voor de carnaval, maar ook voor mijn werk. Ik werkte met mensen in een emotionele tijd, in een kraamperiode. Dus dan moet je met die mensen Limburgs praten, want ja, dat willen ze gewoon. En toen heb ik het mijn eigen gemaakt. En nu voel ik me eigenlijk een echte Limburger. Helemaal, ja. Het is je moerstaal, hè? Je kunt je het beste uitdrukken in hetgeen waarin je in opgevoed bent. En je ziet het in heel veel Limburgse liedjes terugkomen. Dat het gevoel beter uit te drukken is in je eigen taal dan in dit geval het Nederlands. Nederlands is dus jouw moedertaal, maar nu ook het Limburgs. Ben je achtergekomen? Hoe dat zo? Omdat ik nu ook weet dat Limburgs is soms ook de taal waar ik me heel makkelijk in uit kan drukken. En voor die tijd dacht ik altijd, ja, maar ik heb het nooit met mijn moeder gesproken of nooit in de familie gesproken. Omdat ik ben niet opgevoed in het Limburgs. Maar mijn opa en oma spraken het onderling altijd wel. Niet naar mij toe, maar wel onderling. Dus ik heb wel altijd dialect om me heen gehoord, ook van kleins af aan. Maar misschien niet zo zelf gebruikt. En dat is eigenlijk pas met dit onderzoek ook veel meer gekomen, dat ik het zelf ben gaan gebruiken. En nu voel ik me ook comfortabel erbij om het ook buiten mijn onderzoek om te gebruiken. En gewoon in de supermarkt en op de markt het Limburgs te gebruiken om een stuk kaas te bestellen. Ja. Mijn vrouw is Zweeds, dus op een gegeven moment in het begin, als ik daar kwam, dan praatte ik Engels. Vond het elke keer super interessant, hè, want dan ben je de toerist. Maar na 2 jaar, dan binnen ze het wel wurg. Dan komt hij weer, dan moet hij Engels praten. Dus dan merk je van, hé, hier gaat iets mis. Dus ik dacht, ik moet dat Zweeds leren. En toen ik dat deed, toen dacht ik, hé, ik kan nou net alleen nog makkelijker communiceren. Maar ik krijg toegang tot de cultuur. Nou, met onze oudste dochter, die is ook in Zweden geboren. En bij haar had ik dat wel heel sterk. En ook in het begin, toen ik met haar sprak, of tegen haar, dan was alles in het Zweeds. Maar met de jongste had ik dat niet meer. Omdat Nederlands is voor mij ook een eigen taal geworden, eigenlijk. Waar ook alle gevoelens mee uitgedrukt kunnen worden. Behalve dan, ja, je hebt natuurlijk in je moedertaal sommige woorden die niet vertaald kunnen worden en waar je een bepaald gevoel bij hebt. En daar gebruik ik ook die Zweedse woorden. En de kinderen ook. De kinderen gebruiken ook sommige Zweedse woorden voor... Ja, je hebt
wat je niet in het Nederlands kan zeggen eigenlijk. Ik ben aan het nadenken hoe dit peteer. En dan denk ik nee in het Fries. Want ik denk, ja, dat helpt. En Karin vroeg mij wat, mijn vrouw. En ik antwoord in het Fries. Nou, die echt, hè, wat? Dus dat is wel. En als ik in Zweden ben, dan denk ik wel eens in het Zweeds. Maar mijn memmentaal is Nederlands. En daarin kan ik mij het beste uitdrukken en het dichtst bij mijn gevoel komen. China zit net in je DNA. Je wordt dus nooit Chinees. Bij meesten, ik spreek je wel die al 10, 25 hier binnen net bij wij willen. Maar uw idee heeft dat nooit best. We hebben het gewoon gekocht heel bewust in Nederland. Ik kom dan toch bij die mogelijkheid aan om eigen roots uit te wortelen in een plak waar je dan echt steeds een keer naar de dek kom ik bij. We hebben natuurlijk al bij die hier zo goed in China en door komt het Ethiopië. Dus dat is sowieso alweer een soort van ontworteling. Als je dat net krijgt, roots, dan kun je het krijgen een soort van nergens plak, zeg maar, of nergens huis nemen. Dat leidt nou dan dat zegt, ja, wij gaan nou waarom naar wij komen. Volle rieker. Karst en Paulien wenjen nou met de band in Tiel. Voor alle jaar een onbekende stad, zodat ze opnieuw beginnen kunnen. Want als je waarom gaat naar wat je kennen, vind je net wat je achterlitten hebt. Je thuisvielen zit net verskast in verbinding maatje met oren. Goeiedag. Hi, Karst, vader van Pelle. Hey. Nou, bij het begin, hè? Bengen is kwallen, die hebben vriendjes komen hier door de vlier. Die ouders komen ons ophellen, maak een praatje met, kom hier bij, we doen hier meer. Zaakjes gaan wij, bij sportvereniging. Ik ben al trainer sinds vorig team bij het voetballen. Nou, dat komt ook een beetje in. En, ja, het is een hele iepe mies, maar ik heb heel veel kleur. Dus dat is waarom de squallen uitzocht had van, daar maak ik bij contact met heel veel mensen uit oren, culturen. Ja, en dat maakt die relaties zo. En dat maakt het uiteindelijk dat ze zei van, oh, maar die ken ik. Ik had die zei van, als dat op Titsek fietst, dus de zwaarste naar iedereen. Wees door, en dat is van, ja, dat is van, die is dat, oh, die komt erbij. Uiteindelijk, hier dat in China ook. Als ik dan van de stad naar het dorp fiets, dan zwaar ik ook naar iedereen. Want dan wie is het ook een bekende en hun wie voor mij bekend. En ik denk dat het uiteindelijk ook hier zij is. Dat zei van, oh, competitie en competitie. Dus dan ik zei van, nou, is die verbinding ook bij mij, de meesten die de eerste werd, mij is de dingen dorst. En dat gaat allemaal niet, hupsakee, in een paar weken. Daar heeft zeker wel tijd nodig. Maar ik vind dat het tot nu toe heel prima gaat. Ja. Want hoe was dat in China? Voelde jij je daar ook thuis? Ja en nee. Ik moet nou, denk ik, als ik erop terugkijk, denk ik van, ik heb me wel op zich thuis gevoeld, maar meer binnen ons bedrijf, binnen ons hotel en met ons hele team, dan met het hele dorp en de gemeenschap eromheen. Want je blijft toch hele oppervlakkige contacten houden met de mensen uit het dorp. Ook vanwege de taal en vanwege de totaal andere achtergrond die je hebt. Bovendien waren we daar toch wel heel vaak heel erg druk met ons werk. En met al onze gasten. Dat we niet echt heel veel tijd hadden om met de lokale bewoners te socializen. Maar toch, als je er dan weer nu op terugkijkt, dan denk je wel van, goh ja, we hebben toch wel heel bijzondere tijd gehad ook met de mensen daar allemaal. Kom, ga lekker eten. Lekker eten. Nee. Gewoon een lepeltje pakken voor erin te doen. Alleen maar aardappels. Hoe bevalt het jullie in Tiel? Goed. Mij wel? Nee, totaal niet. Totaal niet. Vertel. Ja, hier is gewoon... Ja, hier kan ik niet zoveel doen als in China. Want in China kan je meer dingen doen. Daar is het leuker. En meer zon. Ja, daarom voel ik me meer thuis dan hier.
En voor jou geldt dat niet? Nou, ik mis het wel, maar het is niet dat ik denk van... Ik moet daar gewoon elke keer heen. Gewoon 1 keer per jaar, dat is gewoon fijn. Want wat maakt nou waar je je thuis voelt? Wat heb je daarvoor nodig om je ergens thuis te voelen? Dat is een hele moeilijke vraag. Waar je je gewoon fijn voelt. Met je ouders, familie en ja, dat. Vind jij dat ook? Nee, eigenlijk niet. Ik vind waar je heel veel zin in hebt, daar moet je gewoon naartoe gaan. En als je daar zo leuk vindt, bijvoorbeeld wat mijn moeder zegt, als je daar eerst heel lang hebt gewerkt en daarna kom je weer terug naar Nederland. En dan denk je, oh, ik vind het zo leuk in China, misschien ga ik daar wel weer wonen. Dus daarom wil ik wel, als ik later groot ben, weer daar wonen. Heb je nog specifieke vragen voor de school waar we gaan kijken? Nee. Wij zijn zelf als gezin onderling met elkaar gewend om eigenlijk altijd Nederlands te praten. Kars is natuurlijk een Fries, dus die spreekt met zijn ouders wel Fries. De jongens spraken, terwijl we in China woonden, heel veel Chinees. Ook soms in hun dromen gingen ze Chinees praten. Met onze gasten spraken we heel vaak Engels. Dus wij hebben altijd wel een mix gehad van allerlei talen door elkaar. Ik vind dat wel leuk. Ik merk ook nu dat ik denk van onze zoon moet straks naar het middelbare onderwijs. Dat ik denk van ik wil wel heel graag een tweetalige school voor hem gaan kiezen. Omdat ik denk dat het zo belangrijk is. Aguia. Dialect kan ook heel erg uitsluitend werken. Als je die associatie maakt. Dus wie spreekt er dialect? En als iemand dan net anders eruit ziet, dan kan je diegene uitsluiten, terwijl die misschien prima het dialect verstaat en spreekt. En daarom zou ik ook willen voorstellen dat we altijd beginnen met uit te vinden wat is onze gemeenschappelijke taal. Want dan kan je juist een hele mooie verbinding maken. Die taal is je middel naar verbinden, naar ontdekken, naar het leren van een cultuur. Ik merk dus als wij een feestje hebben met Friese vrienden, dan spreken mensen vaak dan Nederlands met mij. Maar als het in een groep is, ja, dan wordt er Fries gesproken en dan kan ik het niet meer volgen. En dan ben je wel op zich wel buitengesloten. Maar ja. Is dat lastig? Ja, het is soms lastig, maar ik ben het een beetje gewend. Omdat ik ook, voordat ik Nederlands sprak ik dus Engels. En niet iedereen in Nederland spreekt goed Engels. En ik vond het ook een beetje flauw om te zeggen, nou, als ik erbij ben, moet iedereen Engels spreken. Als je een werkomgeving hebt waar veel dialect wordt gesproken en er komt een vreemde bij die een andere taal spreekt, dan is het netjes om vervolgens over te schakelen op het Nederlands. En de meeste mensen doen dat ook wel. Maar dat hangt een beetje van de werkomgeving af. Maar ik kan me voorstellen dat mensen zich daardoor uitgesloten worden. Maar van de andere kant, het is vaak geven en nemen. Dus op het moment dat er van beide kanten een goede wil is, dan hoeft het niet per se een uitsluiting te zijn. Als men maar rekening met elkaar houdt. Als ik mezelf vaststel en ik zie dat ik goed gedeelstreer, nou ja, in Boekeland is je dan onbekend, maar in Nederland als ik ook dagelijks in de gaten dat ik in Friesland kom. Dus ik bedoel, daar ken je haast hier omheen. Dus je bent een Fries, door je heid en mem, door je familie en alle woorden. De taal. Daar stukje van. In Friesland stellen we heel vaak de vraag, waar komst wij? Waar kom je vandaan? Ja. Wat vind je van die vraag? Ik zelf vind het altijd een vervelende vraag. En dan krijg ik heel vaak de opmerking, ja, maar het is echt uit interesse bedoeld. Dan merk je wel dat er iets achter die vraag zit. Of waar kom je nou echt vandaan? Dan gaat het al heel snel over iets anders dan waar ben je geboren? Of waar ligt je afkomst? Dus wat verder je roots bevragen. En dat vind ik een beetje op een manier dat het vaak heel erg... Er wordt meteen gezegd, jij bent de ander. Dus jij past in een zekere zin niet helemaal hier. Of je wijkt af, je hebt iets geks.
Of je bent niet zoals ik. En waar komt dat nou vandaan? Ja, ik ga niet te kleien. Hè. Een gelukkig gezin, een mooi huis, ik verdien genoeg. Dus ik kan heel veilig bestaan. Dus ik ga rondte om me hierop te stellen en geïnteresseerd te wezen. Maar als je die bestaanszekerheid net had, hè, dan is het oers. Dan ben je al zo druk dwaan naar die eigen libben, en als ik nog geïnteresseerd wezen in die oeren. Ik denk dat het nooit zo 1 op 1 makkelijk is geweest van die is van daar en die is hier komen wonen. Maar we worden wel een steeds cultureel diverser land. En met heel veel verschillende mengvormen en gelukkig ook maar. En dat is ook maar alleen heel erg mooi. Maar dan moeten we wel af van zulke structurele vragen die altijd weer toch dat oude discours blijven herhalen van de blanke Nederlander en alle anderen. Dat moet wat meer flexibiliteit in komen, naar mijn mening. Voor de mensen die wel die bestaanszekerheid hebben, je had het dus echt een bepaalde verplichting om daar stappen in te zetten of te zien wat kinderen daarin waren. Maar ik denk dat aan de ene kant is het angst, maar ik weet niet of het een hele bewuste angst is. Ik denk meer dat het een meisje had van bestaanszekerheid en hoeveel energie bleef de oer in het libben om echt nog hier te staan voor je buren en voor de oeren. Alle invloeden, die zijn er. Dat kun je ook niet wegdenken. Je moet ook niet krampachtig vast blijven houden aan de dingen die er waren. Maar het is wel zo dat een stukje eigen taal een stukje verbondenheid geeft tussen de mensen onderling. En dat merk je. Je vindt, als je je eigen passies vindt, dat je daar mooi ondergang kennen. Maakt het dat het daar mooier wordt. Dus dan ben je net meer alleen maar bezig om te integreren. Dan ben je bezig om jezelf te ontplooien. Als je loopt, loop je. Als je ligt, lig je. Als je kijkt, kijk je. Als je opruimt, ruim je op. Als je hout hakt, hak je hout. Dat is alles. Zo simpel is het. En ga verder niet meer op zoek naar jezelf. Dat is vergeefse moeite. Ga op zoek naar wat je kan. En doe dat als een Hercules. Mijn ouders waren niet de enige Nederlandse Joden die in de oorlog als vluchtelingen door Europa trokken. Maar hoe dat ging, wat ze op hun vluchtweg tegenkwamen, daar zijn eigenlijk maar weinig getuigenissen van. Ook voor mij en mijn 2 zussen is het altijd een grote witte vlek in onze familieatlas gebleven.